par alla de mana Serebiento Santa Cruz. Game, Kiki, Wa, Mebar Martin da Pena, Bentang Bali Tap Aruba, Marlon Vreug, de bus, pick-up, truck en taxichauffeurs. Personeel van alle grote en kleine handelszaken. De pipefitters, loodgieters, stenen trekkers, profielstellers. De committee sa subscribe naar mijn YouTube channel en volg de ecologisch bekeken show. Ready? Na een decaloog. Afgestudeerd van de ecologisch faculteit. Gespecialiseerd in de ecologische wetenschappen. Professor in ecologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, tapadek. En me betaka torlas, din beden na good fellas dapen na tonchi. Greg, ik kan herinneren eten. Isap taki a barbershop na bespantumsi. We waren met 3 mensen daar. En dat toen de man betak over Atori voor a PG, a procureur-generaal. Tak ja, vaka u Jeremia, tak a PG o Lucenda. Dat de PG met pensioen gaat. En dat omesma bij wasabi precies. Wie wordt de nieuwe PG? We me betegi den toen. Want dan want de man bar me tak deko. In het taxibedrijf full tank morere. A dek nee jere. Want de san heb sama in het tak de san. Lek van de san de mi tak e tak de san. Lek van you an tak den. Maar in al niveau a tempo pe we beweeg. Dat te we tak wan san. Dan moet het kloppen. Je kan komen dat je tak low sani. Begrijp je? Dus ik kan berekenen taki. A discussie bij hebben dat in een barbershop Goodfellas. Want dat man bij de van mening dat eigenlijk een politieke partij moest man dragen wat man voor potlik PG. Maar dan moet ik met mama even. Biggie wang, na sa systeem er ook. Maar dat ja, sa moest man eigenlijk na een president moest man tek ogen dicht voor corona bijvoorbeeld potlik PG. Of gewoon de man tak voor elkaar omstand. Ja, omstand voor omstandstransport. Kon je hoe potlik PG. Ik denk, maar zeep sanga de man eigenlijk, jong. Huh? Maar dat sinds toen meteen dat ik een decaloog voor een faculteit der decalogische wetenschappen. Terwijl takwansan, dan moet het kloppen. En dan moet het zijn op basis van de feiten. En het is een feit dat de koe meer dan de geit. En daarom heb ik ook moesgia praktijk. En dat we Gisa schrijft op Star News. Garcia Parasing is waarnemend PG vanaf 13 april. Want 13 april, dan gaat Roy Bainach Pandey met een pensioen. Nee, niet in een pensioen. Hij gaat met pensioen. Pensioen, pardon, dat nou woord. Pensioen, geen pensioen. Zo, dus ik heb berekend taki. Parasing is de oudste advocaat-generaal. Dus nee, in begrijp als aan boewan na saad Greg, isabi Greg. Je lafu, man betega san sitok. Daarom aan de sumai bar moro tranga. Na sumai gide feiten. Want na een feit sa mij gidja. Want ik heb berekend taki. De scheidende PG en de aankomende PG zaten in een gesprek met nummer 1 en toetak nummer 1 dat we over een president voor een democratische republiek Chandrika Persat Sentoki. En wie zat erbij? Zijn excellentie, hoogheid, braafheid, majesteit, Brunswijk. En in gezelschap van Albert Ramdin, Moxie Nanga Kenneth Amoxie, dat meldt de communicatiedienst Suriname. Want ik heb berekend dat om mijn man bij elkaar berekening dat een bepaalde politieke partij o dragen was maar voor. Dus oké, ik hoop het bel voor like PG. Nee. Op het atompai like PG. No man, dat betekent pot hellings like PG. Nee. Afurtum zit toch. Nee, maar look hoe is na tapadekje arki a ontspannen programma. Maar de bedoeling dat ik bij arki a programma disi. Dat wel ik kom je wijs over bepaalde zijn. En zolang ik go over een opvolging, een benoeming voor een procureur-generaal, dan kan er niet gewoon iemand, je kan het man van de straat, begrijp je? Je kan het gewoon man, zo wakap zat toevallig. Nee. Lek van een hiërarchie, ik geef aan dat je moest de in een structuur en longba. En mevrouw Parasing, zij is de oudste advocaat-generaal in anciëniteit. Dus dan gaan we nog een apenkuur en aperigheid. Maar dat na een realiteit. Zo.
Je leest haar tekening en Volvo. Dus hem geberekend taki. Roy Bainach Pandi was vanaf 2014 aan mijn leiding dat in het openbaar ministerie. En nu zegt hij, Asarikba, hij gaat dus 13 april met pensioen. En mevrouw Garcia Parasing, die mag het verder doen. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Ta, pa, dek. En dan uno sabi, sana san eigenlijk. Want nou een boksite en naki tussen ready trui en een ready barco. Gaat hij ook meedoen in de strijd. Maar die geberekend dat is de nou een boembiti kom akandra bende. Alle de man voor een skeffen neffe systeem. En toen dat skeffen neffe dat ze er naar mij begrijp samen bedoel. Als even je go je tekenen, want Rama kan tekenen, die sap vast aan ook bijna overheidsdienst. Unaf kon doe lekker een sap van de zande. Una takken baka hoe doen precies per de mande. Maar die geberekend taki is de dat Ronald Hoogart bestellen vraag. Zij alle leden lid. Nee, ik kan dat niet zo luid vragen, want je weet meneer Michael met zijn kind, met zijn kind en Tikkenkin en Agwenangenkin met nog 6 andere bestuursleden erin. Dus ik heb geberekend dat toen was zaak elong, maar een sap ete suma odume na bestuursverkiezing sa hoor dat in CLO. Maar ik heb geberekend dat wat ultimatum werden gesteld. Er is een ultimatum, want we weten is dikbaar. Meneer Ronald Hoogart, hij zegt more money. More money. As keffen even systeem wat more money. Saneng, more money, more money, more money. We de land maar moest kiezen more money. Zo. Nou zeggen voor Ronald Hoogart. Dat is hij geen familie van TV. Hij is niet tevreden over de manier hoe de gesprekken lopen met de regering. Want u berekent dat aan de familie. Dat eigenlijk een monitor die den land en dadel in as keffen even systeem kies zing. Dat ze een 25% loonsverhoging moeten krijgen. Want het was beloofd. De man bij Hara dealt spang naar een vorige regering. Maar deze regering moet het dus uitvoeren. Begrijp je? Dus dame, ik ben op een ex. Een ex vie beloof je een waggie. Maar ik wil liever ex omdat dat ex no ben boem. Dus dan nou een nieuwe vriend moest bij jou waggie. Want dat ex ben beloof je ba. Als je begrijpt wat ik bedoel. Zo. Maar de arki luku zie. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Dan 16 april na deze aboto elai. Dat is usabatjun tok 16 april. Die mi boto elai. Zo. Maar Arkino, 15 april dat na ultimatum. En if je Arka programma is IT ba. Dat is sabi tak ubegia dekke logische uitleg. Wat is een ultimatum? Een ultimatum is een vervaldatum van een bedreiging. Dus doe het niet, dan ga je zien. Je begrijpt toch? Doe het niet, dan ga je zien. Dus de vervaldatum voor een bedreiging, dat stel op 15 april dat we elkaar een ultimatum voor een betaling voor een TWK. En met TWK bedoelen we niet tot water komt. Want soms de mij tosha poisi TWK. En dat wil zeggen tot water komt. Nee, maar het is naar met terugwerkende kracht. Nou, daarom heb je leest dat tekening in de decologie. Zo, naar zeggen van Hoogart. Daarna, ik verklaar de oorlog aan. Heb je dat spelletje ook gespeeld toen je klein was? Met jumpenvoet, trappenvoet en zo. Maar nou, ik verklaar de oorlog aan. Wie? Zo. Naar zeggen voor MR. Ja, ben je hem tak voor 14. Nee. MR 85, want hij heeft 85 stemmen gehaald bij de laatste verkiezing. Dan mag geef aan dat hij een oorlog inbreken uit zolang een monitor no paisan doet. Want hij geeft aan, het kan niet, het past niet en het hoort niet zo. Alibi ekon Suriname en Suriname. En 15 april, uwan China Eastern een monitor. Daarmee bedoelt hij, 15 april willen ze dat geld zien. En dan gaan ze nog niet bekendmaken waar de actie gehouden zal worden. Want dadelijk utak plein, dat is koutu kona plein konkota scheen. Begrijp je? Dus hij zegt, hij wil nog niet zeggen. Het is de zakdoekje leggen. En dan was het dat timing belt. En wacht die 15 april. If amon no pai. Zo. Je leest haar tekening. En Volvo. Decologisch bekeken. En dan bijna je twijfel. Want asane gerleki je bonden en vagebonden en bonden die te vaag zijn om bij een bond te kunnen horen. Maar de Arkino, hoe kon je remia? Taki meneer Mike Salons, die wel leest descoto bij Lion tekik balek wan kap salon. Want allemaal bevoeren een protest bij SZF kan je dat nog heugen. Bij de man Chising, bonkelijk wan zakken a jongpot in a bakkie. Wat is er weer gebeurd dit keer met meneer Mike Salons? Meer de man klap salons. Allemaal een kap salon? Nee, de man klap salons. Oh. Maar luister even. Laten we even één ding goed begrijpen.
En nee, voor alle duidelijkheid mensen, ano inwa agu staat wetang. Toch? Dus elke vorm van handgemeen keur ik als decaloog af. We leven in een geciviliseerde samenleving. Ano inwa agu staat wetang. Dus juno aba recht voor nakwamang. Dus niet komt takasama, is dat fout ik bijna programma die zie. Une keurt wan san goed even san no boeng. En oefenen erg. Want vakbosleider meneer Mike Salons kan moto te foto. Leg bijna 200 kilometer af door het op het terrein daar bij openbare werken Nikeri. En dan krijgt hij 1 klap en een duw. Het kan toch niet? Het kan niet, man. Dus one klap nomo. One klap. Het kan niet, man. Houd toch op, man. Zo. Maar Arki, look hoe zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Direct me denk atjoen voor balans. Wat is dat balans? Besing atjoen toch? Pede bende. Maar dat is no begom no sa pede bende. U no besa pede bende. En nou wil ik van balans zingen. De man wat jump ook in een bus. Maar een bus pang. Zo'n bus neng. Na een vakbondbus. Want hoe kon je ermee taki? De man op een vakbond dat ik ba. En een vakbond taki. Ze willen geen extra vakbonden in de... geen extra vakbondsleiders daar. Maar dan zeggen van meneer Salons. De minister Riyad Noor Mohammed ben helemaal op de hoogte. Dus hij was niet bewusteloos. Hij was bewust ervan dat meneer Salons als vakbondleider, daar aanwezig zou zijn om zijn leden toe te spreken. En met ik ba, je hebt geen last minute bouwvakkers. Want lek van Reynold van Els de bezig no de nanga een project gide maar say Harry Stong une bedoel de shutter acrobaat anga de criminele bradiskopu if you na bouwvakker iwa Mickey Mouse wa monitor de Frida edore iwa op money Fortnite so iwa chara data go look wa midnight je begrijpt wat ik bedoel dem Harry Spang haar pet nanga Reynold van Els isabi toch a ghetto leider Peppy me bedoel want roko opogi bouwman maar daar heb je geen last minute handlangers. Je hebt geen last minute schuurman. Trouwens, nee, aan een schuurman. Want we zoeken massa's op schuur. Even voor alle duidelijkheid, we zoeken gridmeid. Niet dat je moet komen schuren. Maar mannen die weten te schuren, dat bedoelen we. Een muur schuren, voor alle duidelijkheid. Zo. Maar je hebt geen last minute ervan. Je hebt last minute vakman. Je hebt last minute aannemers. Maar je hebt wel last minute ambtenaren. Is dat een skeffen systeem toch? Je hebt beschikking. Je hebt bereidsverklaring, no? Of verklaring. Anyhow, maar ze hebben geen missieve. Zo. Maar de Arkino, ik heb berekend dat alle de bouwtest die controle bouwtaris en dankzij bouwtaris hebben kies van salaris. Dan heb ik berekend een groep dat die biggie poika ernstig. En toen meneer meneer Salons, ben ik ook een vergadering aan de leden. Maar toen kon je meer, dat een bond die dat ik ba, dat nee, ze willen geen extra vakbondsleiders erbij. Dus dan had je opstotertje kon dat ben. Meneer Salons geeft aan, dat ik van op ben dek, dan man ben trouwen met rund, sang, want dan wordt een klapsalon. Een man dek, dat zijn handen doet pijn. Hij heeft pijn aan zijn hand. Auw, horen gimme dappen. Dus abi horen aan u eventjes dappen. Want no zo, een man kies een baksteen, een klapstoel. Maar dat bakken dat, dan man kan gaan nou weer. Een man kan push it back, right back, push it back. En dat kan niet. Dat kan niet, mensen. We leven in een geciviliseerde samenleving. Meneer Salons nog kan leggen 200 kilometer op. Fukis one klap noemen. Het kan, ik bedoel, fukis one klap. Het past niet toch, mensen. Maar meneer Salons, hij gaat het niet zo laten. Hij gaat vragen dat deze onverlaten die deze daad hebben begaan, worden gestraft. Omdat we leven in een geordende samenleving. Dus het kan niet, het past niet. En dan de laatste wang. Het hoort niet zo. Ta, pa, dek. En dan in een laatste stand van zaken. Toen we een COVID-19 dashboard. Dan wist je dat 16 personen positief zijn getest op het COVID-19 virus. In een laatste etmaal. Ook is 208 swaps. 192 negatief. Dat wordt een percentage naar 7,7. Bijna met 3 x 7. Je zou toch dat naar 7. Nou dat na maar Sarah barbecue naar onder de bond. Dat na worst. Dat na Sofia. Sammy Davis met taxiboy. Nee, je begrijpt wat ik bedoel toch. Zo Arkino.
Maar aan 7,77%, nee, naar 7,7%. Dat na nou de percentage. Zo, 3 personen die zijn genezen verklaard. Maar er zijn nog 4 zieken worden nog behandeld op intensive care. 20 patiënten in de ziekenhuizen. En er zijn 47 geïnfecteerden. Die zijn met isolatietape. Nee, die zijn geïsoleerd. Zo. Je leest a tekening en volvo. Maar bakka die de man merkt dat de cijfers begin kring. En des maya si tranga zo dusdanig dat wins i voor een player aan broko. Dat zijn de maatregelen wederom aangepast. En dan moet ik de man tapakade de man koef kafir. Wat de man bel me de man tak deko no man. De man weeru e de ernstig man. De man chatu hustle te ernstig man. Fawo du koefet en yoghurt unukba en we vieren tenu sakasulu. Wel het uitgangsverbod is vanaf vandaag gesteld. Ja, tot 21 april. Voor 8 uur 's avonds tot 5 uur in de ochtend. Zaterdag en zondag is het van 6 uur 's avonds tot 5 uur in de ochtend. Dus klokje van 7, dan kan je thuis zijn in het weekend. Je redden, Churi? Je redden, Churi? En de zomer, ik weet dat, ik weet, me sap sa yo tegen me. Maar Arkino, na if desmaya si tranga zo dusdanig, dat wins i voor een player aan EFO, dan gaan we dit soort situaties krijgen. En die sap tak sernang doen mee met de mode. Lek voor abrasion wave de, net zo abrasion variant de. Begrijp je? De mij karing amanaus variant. Dus dat want ik de ook toe moro voorzichtig. Maar denk erom mensen. Weer je mond en neuskap te alle tijden. Not mondkap dat je moet open of je no zo open. Nee, mond en neuskap te alle tijden. Hou een veilige afstand van minimaal 2 meter. En sanasan washabu anushka continel. Daarmee bedoel ik was je handen constant. Je leest haar tekening en volvo. Decologisch bekeken. En asan begin fuga den DNA lidekba. Want agerlijk soms de mij last respecti. En de mij vergiet van systeem en oroko. Want a DNA lid nou een verantwoordelijke vertegenwoordiging voor een gemeenschap. En een x-aantal DNA-leden zijn bedreigd. Het gaat hier om Jennifer Vreedzaam van de NDP. Melvin Bouva van de NDP. Mahinder Kumar, Yogi van de VHP. Allemaal zijn bedreigd en ze hebben aangifte gedaan. Wel luister, als aan betranga gimiwan, die wan afkwart zakken gebonger de beter denkt dat amo bedreigd a decoloog. Amo bedreigd Cedric van Samson. Dan luku so mij vergeten, in geboren like DNA lid. De man sap tak telo ma dek ilip nen tapu, not net tapu skreki. Wanneer ik berekent tak mina direct mi go luku which part je live now. Mi know which part je live now. Mi know which part je live now. Mi go check luku shipe je tang, dus mi in een bedreig. Mi zet die poti gewoon. Maar, dat de assemblee de vindt dat asan no kan. Want het kan niet dat asan kon get one free for all. Want dadelijk tasan bigi waka mes. Dan a suma bari na efiri. Want die sap sana san tok suma lush den dagu. Je begrijpt. Maar, ik kan bereiken aan een agustaat wetang. Dus dat in diverse DNA-leden gelijk den doe aangifte, lek van misref doe aangifte netjes. Want isap taki, de wel limite ade tapadek, dan laten we je voor de natuur. Maar natuurlijk, je moet één ding onthouden. Ik ben ook deel van de natuur. Nee, voor alle duidelijkheid rond. Soms de mij vergiet taki. Begrijp je? Maar de DNA-leden tak nee ano inwa agustaat wetang. Dus de bedreigingen de man take de ernstig en serieus. Alle 3 DNA-leden hebben aangegeven dat de bedreigingen ongefundeerd zijn. En dat de informatie bezijdens de waarheid is. Dus volgens mij viel Melvin Bouva stijl achterover die amayere tak de man bedreigt man. Maar dat voesan de man bedreigt Melvin dan. En ook hun familie en kijk, dat pe asan een feri. Omdat if na man mit man, de waka mit man. If jou een man. Maar zo niet, if jou een chin pis man, dan chin wis man, dat je nou maar tijd tempo voor waka mit man, dat je nou bad. Nee, dat je doelekkie bad, begrijp je? Zo. Maar een DNA-leden dat ze willen niet gehinderd worden in hun werk. Dus hebben ze berekend dat een zaak oppak aan ernstig en serieus. Dus Marinus B., de eerste onder de gelijken. O abif melden precies, zouden de volgende stappen, if beveiliging ook kon, die DNA-leden dat die. Wij ben en blijven benieuwd. Ta. Pa, dek.
En atori a also fu Elizabeth Samson. Want omesma was dat precies zo gebeuren. We is op tak buy better and cheaper and get the best. Go to Kirpa. Zo. Wel, ik groet iedereen die nu aanwezig is in Kirpaland. Ik groet het personeel daar, directie, leiding en staf. Maar ik gebruik het Kirpalani. De stichting wel te verstaan, heeft $20,000 Biden met bedoel geschonken aan stichting Elizabeth Samson Huis. Het geld wordt besteed voor restauratie van het Elizabeth Samson Huis. Dat staat aan de Wagenwegstraat nummer 20B. Dit gebouw werd op 19 januari 2021 door de stichting van de staat Suriname gekocht. Dat was de krapjap tumtum en tekkie. Het is een monumentaal pand dat rond 1742 is gebouwd. En het is een historisch gebouw in Paramaribo. Im geberekend taki, de eerste zwarte miljonair op het westelijk halfrond en de eerste zwarte persoon die in Suriname een officieel huwelijk sloot. Begrijp je? Dus hier aan een Samson. Dus, stel me aan, want je hebt Samson en van Samson. En door dat je hier, want je hier van zeker Guillermo Samson. Je hebt tijd voor ons maar mee loeren. Nee, me meer dat kan me kwam beginnen. Direct kort geding. Nee, dat is wat hoor je dat traditie. Maar arkino, dus ik gebreken tak in het ordisi. Dat zijn go om een restauratie voor Elizabeth Samson Huis. En dat Kirpalani geeft aan dat in attend dat die als zwarte vrouw Elizabeth Samson bij Abe Sotranga desondanks was ze de eerste zwarte miljonaresse, kan je bijna zeggen in Suriname. Begrijp je? Want we bestellen een vraag toch, ben je een blakke miljonair de? Want tefke later ben ik taki, want dan gaan we herrier naar miljonair met een oké, schrijver, oké, miljonair, oké, wij zijn benieuwd, zo. Maar Arkino, im geberekend taki, voor haar aher casa el sol is spang. Om het hele huis weer netjes op dreef te krijgen. Voor renoveer en restaurering. Dan heb je berekend naar in totaal $1 miljoen Biden op de van nodig. Maar heb je berekend dat een deel voor assentiment begint komen te wonen kabalebo. Daarmee bedoel ik een deel van het geld komt men dan daarmee over de brug. Dus $25,000 Biden mee bedoel. En dat zal alvast gebruikt worden voor check affundering. Voor check tak alasan walk like a champion bununus. En daarom Telugu Star Nieuws. Bronvermelding verplicht. Dat zie je Vijay Kirpalani, bestuurslid van Kirpalani en de stichting. De amai een lange ceremonieel check. Links daar staat mevrouw Cynthia McLeod, voorzitter van stichting Elizabeth Samson Huis. Dus de huis Akasa El Sol Moes City Center bununus. Zo. Jullie zijn tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En dan meer was aan miskreki. Mitak Samsa. Amasa be kos Bordeaux. Attack Bordeaux. You know what saka Bordeaux. You know what me gado. Wow. Well, if they make them taco for me. We make them taco for them. If they make them taco for me. Because no one of them boy no verzeker. So. Ala si mi shit de men na keer ding. Libra doti. Ay man a mi di be interesseer ding. Bija doti. So. Dus ma bif sen a big up gi Jackson Bly na Carter Karma. Want im ko bereken tak a tune betak mek den tak over wie. So. Uda benieuwd ef dotan tak over wie. Maar im ko bereken tak ube ko yere mi atak de ma kisun sing lighter vloed Benny Miranda. Maar uno sabi ef a ma Lucenda Cabalebo. Dus we kijken uit naar zijn volgende live om te horen wat er allemaal is gebeurd. So. En voor de waarom dan? Gelezen tekening en Volvo. Decologisch bekeken. En dan asan bijna evangeliesleki. Want Chimburia Doris o Commodores. Gaat men stoppen met vaccineren? Is men moe? Nee, men gaat wel even een pauze nemen. Want ik betekent dat Mabi Senwa special big up. En dat doe ik vanuit het diepste van mijn hart. Go met alle desma in haar zorg. Alle de verpleegkundigen naar MMC, Nikeri. Alle de verpleegkundigen die te werk gesteld naar Coroni. Alle de verpleegkundigen die te werk gesteld naar Saramaka. Allemaal in een verre binnenland. De wana mungo tapu albina. Kortom, alle zorgverleners.
Omdat na een COVID-19 pandemie zou opnoemen de. Natuurlijk ja want u afkwart saka gebanger de beter sanaf next fe do. Like fe pata no moher day isabi toch. Ik walk like a champion van links naar rechts. Ik creëer amore biggie risico op besmettingsgevaar, maar dan maken ze het moeilijk voor de zorgverleners, want die moeten extra diensten draaien. Dus daarmee begin ze een big up die groep dat. Ik begrijp jullie en ik ben blij om te horen dat jullie dit keer wel vroeg, niet te laat zijn betaald, want meer dat regelmatig de verpleegsters bij Nyalati. Begrijp je? Ze heeft de lop Nyalati, maar niet de Nobel lop Nyalati. De Nyalati af en toe, maar het hoeft niet meer zo te zijn dat standaard de Nyalati. Zo. Maar de Arkino, ik heb berekend dat je onvoldoende vaccin en op 10 periode ook kon voor rust. Dus binnenkort dat we wanneer men weer gaat vaccineren. Zo. Jullie is haar tekening en Volvo. Weet je. Ben de addecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd. Tapadek.